Kiki, Djoeke, Rob, Bouke. Oh, en Glendy en Mario staan hier heel even. Want ze kennen niks zien. Wat is meten? Taya? De box. Oké. Hey, nee. Zo lang is deze? Wow. Nee, nog langer. Zo lang. Oh ja. That's it. Goed zo, jongen. Is dat? Yuck. It's raining. Kom maar. Hallo? Piet, Spidey en Ricey. Nou, doe maar. Spidey. Zo. Oh, voorzichtig. Hé, hey, wie is er nou weer? Wie is dit? Shiny. Vet leuk. Shiny. Shiny, wat te hoog. Shiny. Shiny en Spidey. Peach, Daisy, Mario en Landy. Hallo. Hey, wat is dat?
is dat? Een shirt. Uniek. Hé. Hey. Gewoon een paar honden. Kom Enik. Kom. Hallo. Hey Taya. Moest ook daar heen bij Shiny zijn? Ja. Oh, Misschien met zo achter zijn eren. ja. Nou is deze best naar je dribbel. Ja. Maar net de echte. Nee. Want de echte is al overleden. Ja. Ja. Maar ik vind dribbel dat sowieso wel leuk. Ja. Oh, ik Hey, Dribbel. Wat doe je? op het hinder zitten. Oh, zit er op Daisy? Ja, maar ik wil net de echte meer. Nee, dat is Taya, hè? Ja. Maar ik vind het wel jammer dat dribbel is. Ja. Ik kijk. Dat is Juke. Ja. We staan zitten Piet. filmen, de Ja. trekker ik. Ja. Dat is Shiny. Lamp ik. Zwalamp en een trekker. Ja. En ik Daar. chill. Chill En ik. een chill. Maar eigenlijk smart staan net. Maar is eigenlijk zijn cap op dan. Ja, maar daarom heb ik die heel goed beet. Maar dit nou wordt ik wel oud. Ja, ik help. Spidey en Glendy. Hey. Oké. Oké. Shiny. En Juke. En Ilse. En Kiki.
Mathilde. Doei! Oh nee, net wel. Nee. Nee, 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 nee. Oh. Hey Piet. Ja, hij maakt hele rare geluiden. Is dit Bjarni 2.0 of zo? Kom, kom, hup, hup. Let Glennie wel even gebeuren. Ja. Oh. Oh, is dit wel leuk. Ja. Waar wil jij? Wil je weer terug daar? Ja? Spidey. Mario. Glendy. Hij kan wel ook rennen, hè? Daisy en Peach. Oh.
Oh. Iets, of net? Ja. Mario, Spidey. En Joeke en Kiki. Mario.